ambassadeur bezoekt Mijnen. Hey, fijn dat je weer kijkt naar jouw 10 minuten jeugdjournaal. Hij heeft eerst van Ikeri naar Paramaribo gefietst. En nu van Brokopondo terug naar huis. De Amerikaanse ambassadeur John Ney wil ons land op een andere manier leren kennen. Even nog de banden wat oppompen en zorgen dat alles met je fiets helemaal in orde is. De ambassadeur combineert fietsen met het milieu. En omdat Brownsberg de laatste tijd veel in het nieuws is geweest, moest hij zeker er naartoe. I think it is really terrible because people who do that are stealing from the whole nation. And it needs to be publicized that there is that problem. Na een hele tijd gefietst en gelopen te hebben, komen we daar eindelijk bij zo een van de plekken waar illegale goudzoekers bezig waren, of eigenlijk nog bezig zijn. Recentelijk heeft de politie hier het gebied ontruimd, maar zoals wij net hebben ontdekt, en dat is vandaag op maandag 23 april, dat er nog steeds wordt gegraven naar goud hier. En de mensen zijn weliswaar meteen gestopt toen zij ons zagen aankomen en we zagen ze in paniek wegrennen. Maar het is jammer dus dat er nog steeds mensen zijn die denken dus dat ze hier kunnen goud graven. Dit is een natuurpark en hier mogen normaal geen activiteiten plaatsvinden. Je mag niet eens een plantje uit de grond trekken, laat staan deze ravage aanrichten. Dus mensen, alsjeblieft, heb respect voor de natuur en heb liefde voor alles wat hier om ons heen is. En ook de ambassadeur is erg van de ravage geschrokken. Hij had wel wat verwacht, maar dit zeker niet. This is really sad. This is not small-scale mining. This is all funded by people who have money, and they are destroying the countryside. And like I said earlier, they're really stealing from everybody. If there was going to be gold mined, even according to the Constitution of Suriname, it's supposed to belong to everyone. But the damage they are causing, and this is inside the national park, is a tragedy. En dat vernietigen altijd sneller dan opbouwen gaat, wisten we al. Maar dat werd ons nog even duidelijk gemaakt door de milieudeskundigen. De natuur heeft er miljoenen jaren over gedaan om dit te maken zoals het was. En wij mensen hebben dat in no time hebben we dat kapot gemaakt. En de natuur zal er weer duizenden jaar voor nodig hebben om dit te herstellen. Een beetje meer respect voor het bos zou zeker op zijn plaats zijn. Het Brownsberg Natuurpark is een plek voor bomen, dieren, planten en watervallen. En dat is uiteindelijk veel meer waard dan al het goud.